Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Na meer dan een jaar heeft de politie gisteren opnieuw 2 mannen aangehouden op verdenking van betrokkenheid bij het opblazen van een pinautomaat van Banco di Caribe aan de Caminda Hensley Meulens in mei 2018. De 2 waren eerder vrijgelaten wegens gebrek aan bewijs. Volgens de politie zijn er in de afgelopen periode echter nieuwe bewijzen boven tafel gekomen, waardoor gisteren een 32-jarige man en een 36-jarige man wederom zijn opgepakt. Ze zullen de komende periode worden ondervraagd over hun mogelijke betrokkenheid. Leider van de politieke partij Corçao de Nostur, Amparo dos Santos, heeft gisteren gezegd dat hij een speciale krant gaat uitgeven vol bewijzen over vermeende seksuele intimidatie van parlementariër Eugène Cleopa, zodra Cleopa ontkent dat hij daarbij betrokken is. De partij heeft onlangs een aanklacht tegen Cleopa ingediend vanwege klachten over aanhoudende seksuele intimidatie van jonge mannen. Amparo dos Santos zei gisteren dat als Cleopa dat ontkent, we morgen een krant in een oplage van 10.000 exemplaren op de markt brengen, met erin alle bewijzen van het misbruik, inclusief appjes die de politicus zou hebben gestuurd. Medewerkers van de ambulance kregen gisteren de schrik van hun leven. Ze waren net aangekomen bij een plek waar een auto-ongeluk had plaatsgevonden toen ze vlammen van achter een van de banden zagen komen. Er werd direct geprobeerd de vlammen te doven, onder meer met flesjes water, en er werd zelfs een flesje cola gebruikt. Daarna is onderzocht wat op zich precies heeft voorgedaan. Het gaat om een nieuwe ambulance. Minister-president Eugène Ruggenaat gaf gisteren nog een keer aan dat Curaçao alleen humanitaire hulp naar Venezuela wil brengen. Geen andere hulp. Hij zei dat gisteren naar aanleiding van berichten dat er wellicht militaire hulp in de humanitaire hulp zou zijn verpakt. Dat werd door verschillende mensen naar voren gebracht en Ruggenaat ontkende dat ten stelligste. Punt is dat de humanitaire hulp zoals die eerder dit jaar vanuit Amerika hier naartoe gekomen is, nog steeds niet gecontroleerd is door de douane. Maar volgens Ruggenaat zal hij niet toestaan dat er ook maar iets anders via Curaçao naar Venezuela zal worden vervoerd. Een vrachtwagen heeft gisteren voor een wel heel vreemde situatie in Montaña gezorgd. Op de Caminda José Antonia trok de vrachtwagen, zonder het te weten, telefoonlijnen mee, waardoor verschillende telefoonpalen zijn omgevallen en de mensen in de buurt even niet konden bellen. De situatie zag er vooral heel bizar uit met allemaal vallende telefoonlijnen. Op dit moment wordt onderzocht hoe het ongeluk heeft kunnen plaatsvinden. Fotograaf Henky Lohman werd gisteren in het zonnetje gezet door FEBECO, dat is de Curaçaose honkbalorganisaties. Lohman, geboren in 1953, is al bezig in de journalistiek vanaf 1972. Vele jaren werkt hij voor de Extra, hij heeft ook lang gewerkt voor Beurs en Nieuwsberichten en een van zijn specialiteiten is het mooi in beeld brengen van sporten, waaronder honkbal. Alle felicitaties dus voor Henky Lohman. De Europese Unie heeft een speciale adviseur voor Venezuela benoemd. Het is de Spaans-Uruguayaanse econoom Enrique Iglesias. Hij moet bijdragen aan een vreedzame en democratische oplossing voor de politieke crisis in het land. Iglesias was onder meer president van de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank en minister van Buitenlandse Zaken van Uruguay. Volgens de EU is het de bedoeling dat hij de diplomatieke en politieke betrokkenheid van Europa bij Venezuela versterkt. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.